Dit is WIPS, een composteerbedrijf in Erembodegem. David kent het bedrijf van binnen en van buiten. Als vuilnisman ben ik feitelijk begonnen. En ik heb me zo opgeklommen. Ik ben dan buschauffeur geworden. Preventieadviseur geworden. Ploegbaas geworden. Ik denk dat ik het mooiste voorbeeld ben. Dat een vuilnisman niet het laatste beroep is van je carrière. David legt uit hoe ze hier compost maken. Eerst komt er een vrachtwagen binnen die het GFT net is gaan ophalen. Deze komt op een weegbrug te staan, zodat men exact weet hoeveel er binnenkomt. Gemiddeld zo'n 28.000 ton per jaar. Dus ILVA zamelt GFT in, dat zijn groente, fruit en tuinafval. Wij moeten daar ergens mee naartoe en wij willen dat composteren of laten composteren. Maar wij zelf hebben die expertise niet in huis. Dus hebben wij iemand anders aangezocht, een externe partij, die voor ons alle ingezamelde GFT composteert. En dat is wat WIPS hier doet. Het is een hele leuke job om van iets wat vroeger afval was en gewoon naar verbranding werd gedaan, voor nu daar terug echt een product voor te maken die terug in de voedselketen kan komen. Dat is een heel leuk job. Het GFT wordt binnen in de ontvangsthal gedropt en gemengd met structuurmateriaal. Dat zijn takjes en blaadjes om het GFT wat luchtiger te maken. Daarna gaat alles door een vermaler om te mengen en kleiner te maken. Daarna wordt dit mengsel afwisselend een week in de ene en dan weer in de andere tunnel bewaard. De tunnels zijn gebouwd in gewapend beton met een geventileerde vloer en voorzien van een drainagesysteem. Temperatuur, vochtigheidsgraad en zuurstof zijn belangrijke parameters om in de gaten te houden voor een goed composteerproces. Sensoren controleren alles automatisch en de gegevens komen in een computer terecht. Na 2 volle weken wordt het materiaal vanuit de tunnels overgebracht naar een van de 6 maturatiebunkers. Hier wordt de compost tot wel 2,7 meter hoog gestapeld. De compost is zo warm dat je de dampen eruit ziet komen. Via een transportpand gaat de gerijpte ruwe compost langs een zeef. De zeef scheidt het structuurmateriaal van de afgewerkte compost. De afgewerkte compost komt in de stockagehal terecht en wacht daar op afvoer. De compost vindt zijn weg naar land- en tuinbouw en zal gebruikt worden als middel om de bodem te verbeteren. Zelfs door Franse wijnboeren. En als er Frankrijk achterkomt voor de druivenstreek en ze vinden dat topkwaliteit, dan hoeft dan niet veel meer uitleg niet meer te geven. Hè.